Wellicht ken je dat wel. Als je een e-book wil maken in Canva, dat je dan net niet de juiste afbeeldingsmaat kan vinden. Daar is een oplossing voor. Ik ga hier naar Creative Design en dan klik ik even op een A4 document. Hiermee begin ik met een volledig nieuw documentje. En stel dat ik hier een afbeelding wil toevoegen en ik kies een vierkantje, kan ik die niet rechthoekig maken. Je kan je voorstellen dat het vrij lastig is om hier in alle plaatjes de juiste image placeholder te vinden. Ik ga deze even verwijderen. Er is een shortcut voor, dat is de R. En dan krijg je vervolgens een vierkantje in dit geval. Die kan je in alle vormen maken die je wil. Dus je kan hem ook zo neerzetten bijvoorbeeld, wat kleiner maken. En zo bouw je het op. Op het moment dat je dan tekst wil toevoegen, plaats je je tekst hier en kan je je e-book gaan maken. Even de tekst weghalen. Als je niet de sneltoets R gebruikt, dan is het Elements. En dan kan je hier vinden bij Lines and Shapes de vorm die je zou willen hebben. Dus je kan elke vorm kiezen die je wil. Maar op het moment dat je dan bijvoorbeeld een vierkantje neemt, kan je rechthoekig maken. Ik zal deze even verwijderen. Zo. Ik geef deze even een naam. En dan klik ik op Share, Download. En dan kies ik hier voor PDF Standard. Dan download ik hem. Op het moment dat je hem gedownload hebt, moet je hem openen met Word. Dan kies ik hier uit het lijstje even Microsoft Word. Oké. Dan krijg je even een melding dat hij geoptimaliseerd moet worden. En dan vervolgens hier moet je klikken op Enable Editing. Deze afbeelding, als je die aanklikt, dan krijg je hier de optie Shape Format. Als je op een Mac werkt, zit hij net even op een andere plek. Shape Format en dan Shape Fill Picture. En je kan elke afbeelding hier invoegen die je wil. Ik kies even From a File. En dan pak ik gewoon een afbeelding die klaar staat. Dus ik kies deze afbeelding en dan ga ik hier weer naar File, Save As. Noem ik eventjes een 1. Want anders overschrijft hij het document waar hij nu mee bezig is en dat kan niet. Klik op Save. En dan is het weer een nieuwe PDF geworden. Gaan we weer terug naar Canva. Ga ik naar Home. Ga ik naar Upload. En dan kies ik hier onder Choose Files, kies ik mijn nieuwe PDF. Dat duurt eventjes en dan zie je hem hier verschijnen. Dan klik ik daarop en dan heb ik hier de afbeelding staan. En als ik daarop klik en ik klik op Delete, gaat weg en dan heb ik hier mijn image placeholder zoals ik hem wil. Dus op deze manier kan ik hem aanmaken zoals ik wil, het e-book opmaken zoals ik wil. Helemaal compleet met teksten, alleen de afbeeldingen die voeg je later in. Dus nogmaals, met de R heb je de shortcut om snel een vakje toe te voegen. Die kan je manipuleren in de vorm die je wilt. Vervolgens maak je daar dus een custom image van. Sandra, ik hoop dat je hiermee je vraag voldoende beantwoord hebt gekregen. Mocht je nou ook een vraag hebben over Canva of over een andere tool, zet het even in comments hieronder. En wellicht kan ik jouw vraag als volgende beantwoorden. Vond je dit leuk? Geef even een duimpje omhoog. En vergeet niet je te abonneren op mijn kanaal.